In het Sint-Jansbergklooster in Zelem wonen momenteel een 20-tal mensen. Zij maken deel uit van een co-housing project. Dit is een vorm van samenwonen waarbij je gemeenschappelijke ruimtes zoals de badkamer, keuken en de woonkamer deelt. De jongste bewoner is 1 jaar, de oudste is de 60 voorbij. Ik heb dus gevraagd, mag ik hier komen wonen? En dat was ja. Ik was hier aan het klussen en ik wist direct waar naartoe. Al bij het ontwaken merk je dat het om een hechte groep gaat. Elke bewoner draagt zijn steentje bij aan het project door een aantal uren per week in en rond het klooster te helpen. Zelfvoorzieningen en duurzaam leven zijn twee belangrijke pijlers van co-housing. Zo wordt het eten dagelijks klaargemaakt met groenten uit de eigen tuin. Voor mij heeft duurzaam ook een andere betekenis. Het heeft te maken met verbinding met elkaar, met de mensen. En dat is iets dat co-housing ook alleszins enorm uitnodigt. Ik doe aan co-housing omdat ik het leuk vind om met mensen samen te wonen. Ik merk dat ik vooral geniet van de maaltijden, zo samen eten en samen plezier maken. Ook buitenlandse vrijwilligers worden hier met open armen ontvangen. Actually, it's like a big family, you know, like in your house, but bigger. Yeah, you have 3 mothers, 5 brothers, 4 sisters. It's the same, actually.